Thea Doelwijd. 3 december 1938, Den Helder, Nederland. Journalist, auteur, theatertekstschrijver. Theodora, Thea, Christina Doelwijd is een Surinaams-Nederlandse auteur. Ze volgde een journalistieke opleiding in Nederland, kwam in 1961 naar Suriname en werd redacteur van het dagblad Suriname. Ze was in 1968 eindredacteur van het literaire blad Motete. Doelwijd heeft een gevarieerd oeuvre waarin het eigene van de Surinaamse culturen, met name de inheemse en Creoolse, voorop staat. Ze schreef kinderboeken, Mijn Droomhuis, 1971, een novelle, Bayono, 1969, geëngageerd cabaret, Frek, 1970 en theaterstukken, Kiskisani, 1978. Haar toneelscript Grootvaders Klok uit 1965 werd de eerste Surinaamse speelfilm. Samen met Henk Chon richtte ze in 1973 het Doe Theater op. De producties werden gespeeld in zowel het Sranantongo als het Nederlands en Engels. Daar schreef ze het toneelstuk Iris in 1987 en het verhaal Ere wie ere toekomt in 1989 over haar ervaringen met het Surinaamse militaire bewind. Papa! Mita papa! Puri bruku! Ine yere samtaki puri bruku! Dat is dom! Doelwijd schreef ook theaterstukken gebaseerd op traditionele slavenspelen, Nagoto Do, 1998, Najamanti Do, 2003 en Nabigi Do, 2008. Ze kreeg tal van onderscheidingen, waaronder de Gouverneur Curryprijs in 1974, Damsko Award in 1989 en Gouden Vioolspeld in 2013. Odo, mina lek buskutu, omoro yu warami, omoro me kontranga. Ik ben niet klein te krijgen.